Goedemorgen allemaal en welkom bij een nieuwe vlog. Het is vrijdag. Ik heb kilo's droog shampoo in mijn haar. Ik heb Niels heel veel achter de tablet gezet. Ben ik even snel het huis aan de kant aan het maken. En dan gaan we zo even boodschapjes doen. En vuilnis wegbrengen en dat soort dingen. Vanmiddag gaat, na Niels' slaapje, gaan we naar mijn ouders toe. Sven is er niet vandaag, die is werken en daarna heeft hij nog, hij heeft zeg maar een nacht ook met zijn werk. Dus dan gaan Niels en ik naar mijn ouders toe, dan gaan we daar de kerstboom optuigen. Dan gaan we daar ook nog eventjes naar de kapper, want dat zit daar vlakbij. En ik kon kiezen tussen 3:30 en 4:30, en toen dacht ik, ja, 3:30 is echt wel krap met zijn slaapje. Dus ik dacht dan 4:30 gaan we een beetje op en neer, dat maakt niet uit. En dan eten we daarna bij mijn ouders en dan blijft Niels daar slapen. Dan heb ik even een beetje voor mezelf. En ik krijg nog steeds. Maar in ieder geval, de nieuws is natuurlijk oud dat ik een kleintje in mijn buik heb. Dus ik moet zeggen, de energie begint terug te komen. Ik ben gisteren even bezig winkelen met mama. Want het enige wat ik zeg maar trek qua broeken is van die under the waist band. Dat is ook mooi, hè? Dat is schuin. Van die broeken zeg maar die niet over je buik heen zitten, maar eronder. Ik zal het even laten zien. Ik heb ook, ja, ze hebben dus alleen maar van die zwangerschapspanties met zo'n ding over je buik heen. Dus ik heb gewoon grotere maat panties genomen in de hoop dat dat wel een beetje comfortabel zit. Ik heb ook een shirtje besteld bij ASOS. Ik had al een broeken besteld. En deze is uiteindelijk goed. Dit is een, kijk, dus deze heeft, zie je, dus die heeft niet zo'n band eroverheen, maar alleen één onder je buik. En ik zag deze nog bij de Hennes. Hij is iets te groot, 38. Maar ik dacht, ja, je weet je, misschien groei ik nog, ik weet het niet. En dit is meer een soort pantalonbroek. Daarachter ligt nog een stapel met zwangerschapskleren die ik eventjes... ik zit natuurlijk precies tegengesteld seizoen, dus ik moet even puzzelen. Dus dat ga ik vandaag ook nog ergens doen. Misschien gewoon vanavond als Niels gewoon lekker bij mijn ouders is. Dan eten we vanavond bij mijn ouders en Niels blijft daar nog slapen. Morgen komt Sven rond de lunch terug. Gaan we in ieder geval even samen lunchen. En dan moeten we even kijken of we nog iets gaan doen met z'n tweetjes. En dan gaan we s'avonds even met z'n drietjes een pizzaatje eten ergens. En dan is het zondag kerstavond. Kom eraan. Is Boomba? Ik zal even kijken. En dan is het zondag kerstavond. Dan gaan we even een borreltje doen bij mijn ouders. En verder niks. Ja, oh, je niet slaaf kerstspecial kijken uiteraard. En dan eerste en tweede kerstdag bij families. Dus nou ja, het wordt gezellig. Ik weet niet precies hoe ik het vloggen ga doen. Of ik een week ga doen. Of... Nou, dat zien jullie vanzelf. Ik dacht, ik laat even mijn outfit zien. Dit is dus die nieuwe broek van de Hennes. Nou, zoals je ziet zit die best wel een beetje los. Maar dat is ook wel prima. Die zit dus onder mijn buik. En dat vind ik fantastisch. En dan een trui eroverheen. Ja, dit is natuurlijk nu nog een beetje wijd, maar dat is omdat nog niet iedereen het weet. Op het moment dat jullie dit zien, uiteraard wel, maar nu nog niet. Dus dan zit hij nog een soort van verstopt. Het is niet helemaal mijn normale stijl. Maar ik dacht, deze broek is ook wel leuk, want die kan je ook in de zomer gewoon nog heel leuk combineren. En normaal heb ik gewoon skinny jeans aan. Maar ja, ik moet er nog een beetje aan wennen, maar we gaan ervoor vandaag. Ik ben net bij mijn ouders. Ik ga hier samen met mijn moeder traditiegetrouw de kerstboom optuigen. Dit is een echte kerstboom, in tegenstelling tot die van ons. En die gaan we zo lekker optuigen. Niels is hier. Het is nu 2:30. Hij werd een beetje verdrietig wakker, maar ik geloof dat het nu alweer gaat. En dan om 4:30 moeten we, ja, 4:30 moeten we bij de kapper zijn voor Niels. Mijn haar zit niet, maar de regelen. En dan gaan we daarna hier weer terug. Dus dat is prima. En ondertussen ga ik nog even meekijken met de vakantiehuisjes voor september. En ik ben net gefietst. Ik fiets als een soort bejaarde vrouw. Oh ja, ik was net Cosmo Girl aan het kijken. Dacht ik, hoezo hormonen? Ik huil echt zoveel. Ik was gisteren, was Notting Hill op tv. En ik had hem niet, ik heb hem 100.000 keer gezien, maar ik was iets anders aan het kijken. Die finale van Expeditie. En op een gegeven moment aan het einde schakelde ik dus over naar Notting Hill. Dus je zit er helemaal niet in. En toch moest ik huilen bij de scène met I'm just a girl standing in front of a boy. Asking for his love. Nou ja, goed. Lala. Heel hormonaal. En net ook weer bij Gossip Girl. Was helemaal nergens op zoek. Maar ik was er toch, werd er toch heel emotioneel van. En zo gaat het ongeveer elke dag. Iets hormonaler dan vorige keer. Zeg maar ook met mood swings en zo.
Oh, ik geloof dat ze allemaal speelgoed hebben. Ik ga even kijken of dat goed gaat. Nou, kerstboom nummer 2 is... Oh? Ja, je gaat steeds harder, hè. Dan val je op je pillen. Hier hebben we een iets wat druk kind, wat zo, waar ik zo nog mee naar de kapper moet. Nou, Niels heeft het fantastisch gedaan. Zijn haren zitten heel mooi. En hij heeft alleen maar gezellig gelachen en gedaan. Mooi, hè? Hij is helemaal blij mee. Nee, ik ook. Maar laat het ook wel een beetje lang. Nou, wij zijn weer terug van de kapper. Hij deed echt super goed, zoals ik al zei. En ik wilde even wat laten zien, een stukje nostalgie. Mama had zeg maar een oude kledingdoos van mij bewaard. Ik weet niet, iedereen van mijn leeftijd herkent waarschijnlijk deze shirts. Varken. Dit dus. Maar allemaal, nou ja, weet je, dit soort rokjes doe ik heel veel. Ik ga het allemaal wegdoen hoor. En deze heb ik ook echt 100.000 keer aangehad. Why? Maar goed. En deze was ook echt een van mijn favorieten. Zo'n klittenbandje hier. Nu komen we nog in de... Dit buiktruitje. Wie het ooit had bedacht dat het een goed idee was, weet ik niet. Maar deze. Dit is dus een enorm naveltruitje waar ik ook in woonde. Dat vind ik echt mega leuk. En hier, was dit hem nou? Ja, hier zie je dat ik al vroeg bezig was met DIY's. In de tijd voor YouTube, toen had ik namelijk dit bedacht. Dit is een Levi's broek en die heb ik dus, ja, volgens mij is dit nagellak of zo. Heb ik dus een zak eraf gehaald en heb ik dit gedaan en op die andere zak heb ik dit gedaan. Nou, het moet niet gekker worden. Nou, nog eentje, dan gaan we buiten. En zo heb ik ze allemaal van die. Ja, weer twee. Ik denk, hier woonde ik ook in. Maar ik weet het niet, ik bedoel, ik was heel lang. Dus ik weet niet precies hoe dit zat, maar blijkbaar dacht ik dat het goed stond. Een Calvin Klein broek, waar ik echt heel trots op was. Hier was ik ook aan het. Oh, hij staat niet meer scherp. Hier was ik ook aan DIY geslagen. Ik heb gewoon de hele bovenkant eraf geknipt. Ik weet niet waarom. Deze broek. Dit is ook weer volgens mij van Cars. Ja. Och, hier heb ik ook echt in gewoond. Met dit soort vreselijke zakjes. En ook allemaal. Wat ik nu nooit meer zou doen. Zeg maar geen kontzakken. Dit idee. Why? En deze. Dit is een Wrangler broek. Daar was ik ook nog super blij mee. De vriendinnetje en ik hadden toevallig precies dezelfde broek gekocht. En hetzelfde vestje. Dit was dus deze broek. Nou, die vond ik ook helemaal geweldig. Ook geen kontzakken. Ja, echt. Oh, ik ben weer niet scherp. Echt heel grappig om even te zien. Maar dit gaat allemaal weg, want het is echt oud, verknipt. We moeten het gewoon niet meer willen in het leven. Dus ja, dat wil ik even laten zien. Dat vond ik wel leuk. En nu, het is 4:15. Ja, hij wilde daar dus niet weg. We hebben echt nog een ruim kwartier hebben daar in dat speelhoekje gezeten. En toen dacht ik, nou, nu gaan we toch echt. En ja, we gaan nu lekker eten bij mijn ouders. En dan ga ik naar huis. Als je denkt, wat hoor ik? Dat is middags die tegen de camera aanloopt te kroelen. Oh, middens. Goed, ik zie er heel goed uit in dit licht. Ik heb ook echt super sensuele outfit aan. Ik heb zeg maar mijn kerstpyjama, jurkje, iets aan. En daaroverheen een badjas. Want ik vond het een beetje zonde om voor die 3 minuten dat ik hier in mijn eentje zit nog de verwarming aan te zetten. Dus ik dacht, ik doe gewoon een badjas aan over mijn pyjama. Goed, ik zit lekker op de bank. Ik ben een beetje in twijfel. Ik zit een beetje half de voice te kijken, maar ik dacht misschien, ik heb vorige week was volgens mij die ene kerstfilm, A Christmas Prince of zoiets. Oh, sorry, ik heb er gist. A Christmas Prince of zoiets van Netflix gekeken, die cheesy film, love it. En nou, het was echt vrij slecht, maar ik vond het fantastisch. En ik begreep dat er nog één is online is gekomen, dus ik dacht misschien ga ik die gewoon kijken. Cheesiness. Mittens ligt lekker op schoot. Neemt het er even van. En ja, ik denk dat ik dat gewoon lekker ga doen. Ik heb hier de tablet liggen. En de spread eagle. Ja, dit wordt hem. A Christmas Inheritance.
Goedemorgen, het is zaterdag en ik ben wakker en ik sta nog in mijn pyjama, maar ik heb nog een sport-BH ondergedaan. Ik ga even een kleine workout doen. Een zwangerschapsworkout. En ik doe een korte, want ik dacht, moeten we even rustig inkomen. En ik vind deze heel fijn. Tenminste, ik weet niet of ik deze fijn vind. Ja, weet ik trouwens wel. Wacht even, ik laat hem even zien. Kijk, dit is van Pop Sugar of Fit Sugar. En dit is de Heidi Klum Prenatal Workout. Nou, hartstikke leuk. Dus dat lijkt me wel wat. Ik vind sowieso die workouts van Pop Sugar of hun workout onderdeel, volgens mij Fit Sugar, vind ik heel fijn. Dus dat ga ik nu in mijn pyjama doen. Goed, mijn buikje al in. Goed, ik ga beginnen. Sven is inmiddels weer in de house. Waar is hij? Ik zie hem niet op de camera. Hij is verstopt. Niemand ziet hem op de camera. En we hadden bedacht dat we even lekker samen gaan lunchen. En we hadden wel een leuk tentje bedacht. Alleen toen bedacht ik me ineens dat we nog zo'n nationale dinerbon hebben. En nou, geef dat. Geef paard niet in de bek kijken. Maar ik zou het zelf nooit aan iemand cadeau geven. Want je hebt zo beperkte keuze aan restaurantjes. En ineens dacht ik, ja, misschien moeten we die ook een keer opmaken. Dat is een beetje zonde. Dus nou ja, dan heb je heel weinig keuze aan restaurantjes. Dus we gaan naar een van de restaurants die daarop staat. Gaan we heen aan de wandel. Ik zal nog even mijn outfitje laten zien. Ik heb dit jurkje aan van Zalando. Met een enorme buik erin. En deze schoen heb ik gisteren gekocht. Dus niet te zien zo, maar die kocht ik bij Van Haren. Na een hele lange zoektocht naar zwarte, plattere laarsjes kwam ik thuis met bij de allerlaatste winkel bruine laarsjes. Maar dan heb ik in ieder geval iets wat ik ook onder jurkjes aan kan. En die zwarte, dat komt dan nog wel. Dus ja, daar gaan wij heen. Nou, daar zitten we. Ik heb een salade. Ik zo niet omelet met zalm. We zijn een hapje eten. Niels heeft een mooi boekje bij zich. Appelsap. Ik heb een alcoholvrij biertje. En we zijn echt een lekker rood wijntje. We gaan even pizza eten. Ja. Ja? Die zit er onder de tafel. Goed gedaan, joh. Niels, een bakje met olijven en andere dingetjes lekker op te eten met een stokje. De eerste vetvlekken zijn gemaakt op de slop. Maar dat weet je zo meer. Ik ga deze opeten. De pizza even. Een hele mooie pakken. Pak hem even snijden met voor een je. Mooi klaar vorkje. Hallo, meneer de kerstman. Ik kan een kieken ook in de kieken. De Boomba. Was jij Boomba? Ja, wat die? Deze Boomba. Goedemorgen, het is zondag. Vanavond is het kerstavond. Ik heb mijn haar trouwens niet gedaan, maar de rest wel. Aangekleed en wel. Ik doe vanavond nog even een leuk glittertruitje aan, maar nu nog even niet. Ik heb een beetje het huis aan kant gemaakt, was opgevouwen en ik heb af en toe wisselijk speelgoed om. Dus ik heb nu dit weer eens gepakt. Hij loopt trouwens altijd mocht je. Dit is een Little People boerderij. En zo, als je een beetje rouleert, dan blijft het leuk, zeg maar. Zo even naar het bos, gaan we even lekker wandelen. En vanavond gaan we eens even naar mijn ouders. Want daar komt mijn oom en dan gaan we het aan mijn oom vertellen. Dus exciting, exciting. Oh, hier ligt trouwens de opgevallen. Mocht je afvragen. Ze stappen nu in de auto en Niels wil zelf instappen, maar ik kan natuurlijk nooit dat kinderstoeltje op. Zelf doen, dat je doet. En op een gegeven moment hangt hij ergens. Papa helpen. Ja, verrassend. Dus we gaan even lekker een boswandelingetje maken. Zoals het hoort met kerst. Mooi het bos, Niels. Mooi, ja. Komt de papa aan? De papa aan? We lopen in het bos. Ik zal het zien. Ik zal het zien. Hand in hand. Er komt de paard op de baas. Het is iets minder droog dan we hadden verwacht, maar het wiezert een beetje. Het is goed te doen. We lopen op het pad. We hebben ook dingen om in pad.
ook op pad, hè? We zijn in het bos. We zijn in het bos, ja. Oké. Okay. Dat je op de boomstam gaan lopen, hè? Wat voor de pakjes? We hebben lekker warme chocomel. Heerlijk. We zitten weer in de auto. Ik heb inmiddels, ik weet niet of je het kan zien, maar ik heb nu een glitters op de ogen. En een glitter shirtje aan. En we gaan dus even naar mijn ouders. Het is nu, wat zal het zijn, 3:30 of zo. Oh, je ziet het wel glitteren. En we gaan daar eventjes een bakkie doen en mijn oom het leuke nieuws vertellen. En dan gaan we weer naar huis en eten we gewoon thuis. Bisschop pepersaus. Wij zijn weer thuis. Ik weet niet eens of ik bij mijn ouders nou gefilmd had. Maar in ieder geval hebben we het aan mijn oom verteld. Heel leuk. En was gewoon gezellig om even te zijn. Nu zijn we thuis. Dus ik denk, wat hoor ik? Dat is de afzuigkap. Want Sven is lekker biefstukjes aan het maken. En dan eten we er frietjes bij. En mais. Niels eet alvast wat losse mais. We hebben zo nog maiskolven. Maar Niels die eet en dan geven we alvast groente. Dat werkt altijd wel goed. Anders dan begint hij al meteen aan het vlees te knagen. En aan de friet. Dus hij is nu lekker groente aan het eten. En nou, hij had nog een klein ongelukje gehad. Dus zijn kerstpak zit in de was nu. En dan kan hij het morgen weer aan. Ik heb 2 kerstoutfitjes. Maar... En wat wil ik nog zeggen? Dat weet ik niet. 600 wassen zo heel erg eruit vandaag. Als een spulletje ingepakt voor morgen. Want we gaan ook naar mensen die geen kindje hebben. Dus hebben we even, toch voor de zekerheid, ook maar even het bedje mee. En nou ja, het idee is dat op de terugweg dat we wel zeg maar rond zijn bedtijd teruggaan. En dat we dan gewoon zijn pyjamaatje al aandoen en een dekentje eroverheen leggen. En dan kan hij gewoon lekker alvast een beetje gaan slapen in de auto. En dan hevelen we hem over. Als Sinterklaas komt. Dus ja. En vanavond de Olympic Love Special natuurlijk, gewoon traditiegetrouw. En dat is het, denk ik. Ik ben ook best wel moe eigenlijk weer vandaag. Het is een beetje met vlagen. En ik weet nog niet precies of ik nou stop vandaag of dat ik jullie met de kerst nog meeneem. Daar ga ik nog even over nadenken. Ik weet ook niet hoe lang die nu al is. Ik heb geen idee. Ik ben niet zo scherp. Maar ik heb trouwens mijn konijnentrui. Ik had al gezegd dat ik mijn konijnentrui heb teruggevonden. Ik was mijn konijnentrui kwijt. En die is heel lekker groot. En het is echt heel fijn als je niet wilt dat iets strak zit. Als je zo, want ik heb dan ook nog een legging eronder. Maar die is zeg maar aan de bovenkant heel laag en los. Dus het is fijn. Nou, we gaan het zien. We hebben hier een biefstukje. Dat zit nog even in een aluminiumfolietje. En dan pepersaus. En zo meteen nog frietjes en mais. We hebben verder niet heel fancy gedekt. Gewoon. Ik heb alleen kaarsen erbij aangezet. Trouwens nog mooie rozen. Het was of rozen met glitter of stokken met glitter erbij. Dus dan maar stokken met glitter erbij. Dacht, dan doe ik ze er ook bij ook. Inmiddels is ook de mais gearriveerd, dus wij gaan lekker eten. Niels, ik sta even aan het tekenen, hè Niels? Ja. De olifantjes getekend, een poesje mouw en een beer. De beer heeft papa gemaakt. Maar deze smaakt dan. Ja, hè, de olifantjes, de grote en de kleine. Nu heb ik onze pyjama aan. En zo meteen krijgen we nog lekker stoofpeertjes met kandeelijs. Dat wordt smullen. En ondertussen zijn we even aan het bedenken hoe we morgen... Kijken. Ja, zo kijken. Bekend gaan maken. Niet iemand. Hoe we morgen bekend gaan maken dat we nog een kleintje verwachten. En we denken nu... We hebben natuurlijk niks voorbereid. Dus we denken nu aan een oud rompertje begliederen met Big Brother of iets in die richting. Dus dat. Hé Niels? Als je denkt, wie is deze glimworm? Alhoewel het misschien niet heel erg opvalt in het donker. Dat ben ik. Ik heb net een heerlijk maskertje opgehaald. En we hebben net het bed opgemaakt. Dus ik ga heerlijk vanuit mijn bed tv kijken. Sven zit in een Star Wars film te kijken. Want die kan dit natuurlijk totaal niet aan, dat begrijp ik. Dus ik ga de vlog afsluiten, heb ik besloten. Want... Ik moet gewoon mijn rust pakken. Ik heb het nu nodig. Dus ik ga gewoon lekker afsluiten. Dan heb ik alle tijd om het te bewerken. En dan zie ik jullie heel graag
volgende week bij een nieuwe vlog. Voor mij is dat oud en nieuw, voor jullie niet. Maar ik neem jullie heel graag weer mee. Super bedankt voor het kijken. En vergeet niet de video van... ik weet het. Super bedankt voor het kijken. En heel graag tot volgende week. Doeg!